Wat we altijd doen, is kanons spelen. Simpele melodieën, die iedereen vrij snel uit zijn hoofd kan spelen. En op het moment dat je iets makkelijk kan spelen, dan kan je je ook richten op de ander. Kun je je voorstellen, op het moment dat iets eenvoudig is, dan heb je ook ruimte in je lijf, in je geest, om te communiceren met de ander. Als je het heel zwaar hebt met alle noten, dan zit je in je eigen wereldje. En dat willen we niet doen. Gewoon lekker samen musiceren. Dus dat is wat we dit jaar gedaan hebben. Ik ben benieuwd of het lukt. Vorige keer lukte het uitstekend, dus we gaan ervoor.